je bij de Lange Loren, de verlengde Stationsstraat in de Westreen, heb ik cakes op voor Bruggelenkamp. Ik heb in totaal 29 cakes op en 12 cakes ben zelf maken en de rest die hebben we gekocht. En hoe reageert Bruggelenkamp jezelf op? Vind je het mooi of wat is hun reactie? Ja, ik ging natuurlijk eerst even informeren of het wel mocht. En ze zijn heel blij dat we dat voor hen organiseren. Ze zijn, het is hartverwarmend wat dat de tocht wordt onder de mensen in Bruggelenkamp. Dus het wordt zeker waardeerd, absoluut. Ik werk hier zelf ook in de zorg, dan vanuit het onderwijs. Dus ik hoor alle verhalen wel van studenten, hoeveel impact het had op het personeel, maar ook op de bewoners. En ik dacht, ja, het is een kleine moeite om even wat te organiseren, dus daar ben ik erop gaan. Dus de crisis wordt natuurlijk nog even. Ben je ook van plan om in de toekomst het vaker te doen of andere acties te organiseren? Goeie vraag. Ik hoop ook dat orenmeesken uit het dorp of Orendwarp het initiatief nemen om wat te organiseren. Maar zeker, ik zou wel eens wat organiseren willen, absoluut. Alles om de meesten maar blij te maken. Zo is dat, kleine moeite.